Hallo overboord. Man overboord. Als je dan een alarm krijgt dat er man overboord is, dan weet iedereen wat zijn taken zijn. Daar worden we dan ook weer getraind. Dat we dan wel binnen een minuut uit het water kunnen halen. We hebben hem in zicht. Mooi. En Prochon, we hebben de slachtoffer aan boord. Bijzonder Prochon, slachtoffer aan boord. De gezel op de Jol, dat houdt in, komen schepen naar buiten of naar binnen. En dan halen we de loods daar vanaf. Je vaart altijd 1 week op, 1 week af. 6 op 6 af wachtlopen, dan 24 uur. Oh Nick, dat gaat niet. Hier hebben ze ook gesplitst. En dan gaan we beginnen met de werkzaamheden. Schoonmaak en verven, onderhoud. Richard. In je hut heb je alles. Een douche, een wc, tv, een bed, internet. Het is gewoon je huis. Ik heb gestudeerd bij het Scheepvaart en Transportcollege in Rotterdam. Stage gelopen, de grootvaart. Daarna heb ik ook nog op een sleepboot als schipper en machinist gevaren. De kans gekregen om bij het loodswezen te komen. En ondertussen zit ik al 4 jaar bij het loodswezen. Piket, bootje afhalen, ja. Op het moment dat er dan schepen komen, dan binnen een paar minuten gewoon eigenlijk klaarmaken. En zo snel mogelijk naar het schip toe. Als je een schip moet afhalen, ga je met 2 man in de Jol. En dan veranderen we elk rietje wie er achter het stuur zit, moet dan weer gaan haken. En de volgende rietje, diegene die haakt, gaat dan weer sturen. En een Jol kan ongeveer 30 knopen halen. En dan heb je wel een snel speelgoed. Goedemiddag. Het is spannend werk met slecht weer. En wij gaan door tot 3 meter golfhoogte. Dan kom je wel in 1 keer 3 meter boven de ladder uit en 3 meter onder. 2 stuks. En dat houdt het wel spannend. Eentje. Maar nog 1 erbij. Ja, goedemiddag. Ja, je moet wel fit zijn voor om het werkzaamheden te doen. Een dag blootsen we dan ongeveer 40 schepen. Yeah. Afvaller zit op een mijltje. We zijn wel vaak op de brug te vinden en dat doen we 's avonds en de nachtdiensten. Assisteren we ook altijd die stuurman met communicatie met de schepen die er aankomen. En joh, je kan gelijk door naar nummer 2 om af te halen. Ja, eet smakelijk! Ik heb er naar mijn zin, leuke collega's. Het is gewoon gezellig met z'n allen. De loodswezen geeft zeker mogelijkheid om opleidingen te gaan volgen, door te groeien. Ik wil in de toekomst wel doorgroeien tot aan de kapteintender. Yes. Ik ben zeker trots op mijn werk, op wat ik doe.